belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op de Rooseveltweg vond gisteren ter hoogte van de kruising met de Kubaweg een ongeluk plaats. Een voetganger werd aangereden en raakte ernstig gewond aan zijn gezicht. Maar toen de politie kwam was de man weggelopen. Er is nog gezocht naar het slachtoffer, maar nergens heeft men de man kunnen aantreffen. Venezolaanse handelaren hebben de regering opgeroepen de grens met Curaçao weer te openen, zodat ze weer handel kunnen drijven. Het gaat om zakenlieden in Falcón en Coro. In 2019 sloot president Nicolás Maduro de grens met Curaçao. Maar de handelaren in Falcón en Coro zijn afhankelijk van de zaken die ze doen normaal met Curaçao, Aruba en Bonaire. Nu de grenzen dicht zijn, hebben ze het zwaar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Politiecommissaris Jules Hilario is vanaf vandaag weer terug op zijn werk. Hij was enkele maanden geschorst. Maar volgens de Extra is er een intern onderzoek geweest naar Hilario en daaruit kwam niks negatiefs naar voren. In de media verscheen een bericht dat Hilario geschorst was omdat hij enkele maanden geleden in zijn vrije tijd met zijn band optrad en zich niet hield aan de coronamaatregelen. De Israël-raffinaderij moet worden ontmanteld en het terrein moet worden gebruikt voor duurzame ontwikkeling. Dat zegt de organisatie Porto Curaçao vandaag in de Extra. Op die manier zouden zo'n 2000 nieuwe arbeidsplaatsen kunnen ontstaan. Dat zegt Sven Rusticus, hij is een van de oprichters van Porto Curaçao. In een artikel in de Extra komt ook Ed Collin aan het woord. Hij is eigenaar van Collin Recycling in Nederland en ziet veel mogelijkheden voor duurzame ontwikkeling van het Isla-terrein. Ambtenaren zijn vrijdag 24 en vrijdag 31 december de hele dag vrij. Dat heeft minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Ornelio Kit Martina laten weten. Eerder was de indruk ontstaan dat ze alleen halve dagen vrij zouden hebben, maar Martina heeft gisteren officieel laten weten dat de ambtenaren tijdens die feestdagen gewoon thuis kunnen blijven. Jong Holland is de voetbalkampioen van 2021 op Curaçao. Het is niet voor de eerste keer, maar het was weer een mooie strijd van de tricolores. Uiteindelijk wist Jong Holland te winnen met 1-0 van Inter Willemstad en daarna kon het feest beginnen. Het FFK voetbalstadion heeft een nieuwe naam en heet nu Stadion Rignaald Jean Francisca. Gisteren vond de officiële onthulling plaats. En daarmee is een eer betoond aan de jarenlange voorzitter van de Federation Voetbal Curaçao, Jean Francisca. Volgens het huidige bestuur heeft hij enorm veel voor de Curaçaose voetbalbond betekend. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.